Sesamstraat. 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 Laat je speelgoed staan, schuif gezellig aan voor Sesamstraat. Voor Sesamstraat. Zo, Frank. Nee, gooi er maar bij, hoor. Moet je Tommy zijn bord zien. Hartstikke vol. Ja. Lekker goed. Zo, poei. Nou, jongens, smakelijk. Het smakelijk. Heerlijk. Poei, lekkere soep, Frank. Al zeg ik het zelf, lekker, hè? Wat is er aan de hand? Frank, de soep is heerlijk, ja, maar, heerlijk. Maar er zit iets in dat er niet in hoort. Paula, wat dan? Wat is dat dan? Ik zie... Nee, wacht eens, ik weet het wel. In de soep zit veel te veel zout. Ja. Nee, Tommy, die soep is prima, maar... Wat is dat dan, Paula? Nou, er zit iets in dat er niet in hoort, dat is alles. Wat? Wat dan? Hier heb ik hem, de boosdoener. Ja. Wat heb je daar dan? Ik zie niks. Paula, ja? Vind je het heel erg, hè, als ik zeg dat ik ook niks zie? Nee, Tommy, ik vind het niet heel erg, want je kunt het ook haast niet zien. Oh, nee. Het is een haar. Er zat een haar in mijn soep. Ah, nou, dat is niks aan de hand, jongens. Laten we gewoon door eten. Gewoon. Flauwe kul om mijn haar. Wat krijgen we nou weer hier naast me? Tommy, wat is er nou? Ja. Wat is er? Tom, schijt er nou mee uit, Tommy. Tom, schijt inderdaad mee uit. Kom. Nou, wat is er nou aan de hand? Wat heb ik hier nou vanmiddag? Wat is er nou toch? Nee. Ho, wacht nou, want er zit in mijn soep, ze zit ook een haar. Oh, er zit ook een soep in zijn haar. Ja, nee, een haar in mijn soep. Echt waar? Nou, echt waar? Wil je hem zien? Ja, heel graag, Tom. Het is een hele lange, hoor. Ja, moet je zien hoe lang die is. Moet je kijken, hier. Nou, die is alvast niet van mij. Kom Tommy, ik zie helemaal niks. Ik zie ook niks. Nee. Waar zit die haar dan, Tommy? Zie je hem niet? Nee. Zie jij hem ook niet? Nee. Zie je hem echt waar niet? Ik zie hem echt niet. Heus niet. Er zit ook helemaal geen haar in mijn soep. Nee. Dat was een grap. Mogen we nou rustig eten, Tom? Ja, een grap, hè? Ja, erg leuk. Een haar in mijn soep. Nou, wil ik even niks horen. Poeh. Neem me niet kwalijk. Kijk uit, dame. Waarom, jongen? Onder elke straat hoor je boemoe in de maat van het treintje. Treintje, dagen die voorbij hoor het ritme ook zo blij van het treintje. Treintje! Onze trein gaat ondergronds als een bal. Want de hele stad die is overvol. Ga naar het loket, koop een kaartje dolle pret in het treintje. Treintje! Hey, wat een drukje, zeg maar. Hey, toch uit wat je doet. Ik sta niet op meteen. Het is plaats voor iedereen. In het treintje. Wij zijn hier te gast. Mensen, hou je toch goed vast in het treintje. Treintje. Als je heel veel haast hebt, neem dan de trein. Het is duur, maar niet om zelf naar huis te zijn. Schudden zijn en weer, elke dag wel een paar keer in het treintje. Treintje. Oh, je nagels uit mijn arm. Die trekt zo aan het alarm. Hoe dan ook, overal, waar dan ook. Op elkaar gepropt tot de trein weer even stopt op een halte. Halte! Let goed op je tas en vergeet ook niet je jas in het treintje. Treintje! Het is een heel groot circus onder de stad. Met een achtbaan en een reuzenrad. Kom maar, stap maar in. Iedereen die heeft toch zin in het treintje. Waar is dat? In het treintje! Hey! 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 Hey
Het is de manier om snel naar ze zijn. Ga naar het loket, koop een kaartje, dolle pret in het treintje. In het treintje. In het treintje. Zo. Iemand kan wel gaan. Hoi, Pino. Wat ben je aan het doen? Au. Ik ben aan het oefenen. Lopen met blote voeten. Hé? Weer een steentje. Oh, ik zie het al. Je hebt helemaal geen schoenen aan. Jij kan toch ook zonder schoenen lopen? Ja, natuurlijk. Maar ik ben een vogel. En jij lekker niet. Pieuw. Ja. Ja. Dan moet ik nu weer naar huis terug. Hè? Ik kan zo niet lopen. En vliegen kan ik ook al niet. Ja, maar ik kan wel naar huis lopen. Ja, wat heb ik daar nou aan? Ja, wat heb je daar nou aan? Let nou maar eens op. Geef me eens hand. Ja, nou zet je je ene voet zet je op deze voet. Zo? Ja. En nou je andere voet op deze voet. Ja. En let op. Links. Ja. En. 1 en 2 en 1. Goed, hè? Pino, wat heb jij toch een fantastische idee? Hé, het doet toch geen pijn, hè, als ik zo op je tenen sta? Nee hoor, helemaal niet. Spruiken, zeg maar, één gepoederd, één niet. Zijn we al? Hey, allemaal, Kermit de Kikker spreekt tot u vanuit de kersentuin van George Washington's vader. En ik moet nagaan of het verhaal juist is dat de jonge George Washington de lievelingsboom van zijn vader heeft omgehakt. En toen zijn vader vroeg wie het gedaan had, zei hij: ik kan niet liegen, ik heb de boom omgehakt. En omdat hij niet, omdat hij de waarheid sprak en er niet om loog, heeft zijn vader hem niet gezapt. Dat vertelt men. En, pardon meneer. Pardon, bent u George Washington's vader? Ja, dat ben ik al zijn leven lang. Hij is mijn zoon. Aha. Oh. Dag, pap. Ah, jongen. Dat is mijn zoon George. Dat is George, aha. Ja, ja. Vertel eens, wat heeft hij daar bij zich? Dat is een kleine bijltje. En is het waar dat hij uw lievelingskersenboom heeft omgehakt met dat kleine bijltje van ja, hem? Ja, met datzelfde kleine bijltje. Tja, ik wou dat ik hem iets anders gegeven had. En u sprak toch de waarheid, hè? Oh ja, hij zei, je weet dat ik niet lieg. Ik deed het met mijn kleine bijltje. Ja. Hij spreekt altijd de waarheid, altijd. Aha, ja, ja, en hij houdt zo van hakken. Hak, ja, hak, altijd ja. Hakken, Kikker. Juist. Ja, kunt u, pardon, kunt u precies vertellen hoeveel kersenbomen er hier in uw boomgaard staan? 1705. Aha. Van André! Ja, het waren er 1705. Maar hij heeft het weer gedaan. Ja, hij heeft er weer eentje omgehakt, hè? Ja, weer een minder. Ja. Dat zijn er dus, 1704. Aha, juist, ja. 1705, 1 aftrekken is de 1704. Ja. Onthoud dat nou, je hebt het gehoord. Hé, hey, pap. Ja. Ik kan niet tegen je liegen. Ik heb de kersenboom omgehakt met een kleine bijltje. Ja, oké. Ik vergeef het je, jongen. Ik vergeef het je, omdat je weer de waarheid gesproken hebt. Fijn, bedankt, pap.
Oh, oh, heb je nou gehoord hoe eerlijk die jongen is? Zo gaat het nou altijd. Waarheid, waarheid, waarheid. Hak, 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 steeds de waarheid. Ik word oud voor mijn tijd, kikker. Ja, maar... De waarheid, kikker. Maar bent u nog steeds trots op hem? Oh ja, ik ben trots, ja. Ik denk later, als hij groot is, dan wordt hij vader van het een of ander. Misschien zelfs wel van zijn land. Dat lijkt mij ook. Ja, dan ben ik grootvader van het land. Dat loont de moeite om daarop te wachten. Van onderen! Wel, oh. Ik geloof dat hij net weer een kersenboom omgehakt heeft. Er waren er 1704. Eén aftrekken blijft 1703. Je hebt gelijk, kikker. Ja, ja, het is juist, ja. Hey, pap. Ik kan niet tegen je liegen. Niet liegen, ik heb weer een kersenboom omgehakt. Met mijn kleine bijltje. Dank je wel, ja, pap. Het is goed, goed hoor. Ik vergeef het je toch weer, mijn zoon. Vergeef het je weer. Goed beschouwd bent u een zeer gelukkige vader. Ja. Want niet ieder kind heeft de waarheid leren spreken. Ja, maar één ding moet hij nog leren. Nog één ding maar. En wat mag dat zijn? Mijn kersenbomen niet langer om te hakken. George, George! Van onderen! Hou op, leg die baan weg! Pas op! Dit was Kermit de Kikker vanuit wat er nog over is van George Washington's vaders kersenboomgaard. Hoi! Kijk eens wat een mooi diep gat ik graven kan. Hé, Bert, is dit niet een mooi diep gat? Bert! Waar zit je, Bert? Hij is er niet meer. Wel zijn hoedje. Maar hij is weg. Oei. O, waar is nou mijn lieve vriend Bert? Hoe vind ik hem nou weer terug? Goeiedag. Oei. Ik ben Sherlock Speurneus. De beroemde detective. Wat is er aan de hand? Oh, mijn vriend Bert is weg. Weg? Ja, hij zat ze net nog daar, kijk. En ik groef een kuil in het zand, kijk maar, zo. Zo. Dieper en dieper, een mooi diep gat, kijk zo. En plotseling keek ik naar mijn vriend Bert en mijn vriend Bert was weg. Nou, en alles wat ik zag was een hoedje bovenop die zanddoop hier. Het is vreselijk, het is niet vreselijk. Niet bang zijn. Want Sherlock Speurneus lost het mysterie met behulp van vingeraanwijzingen op. Welke dan? De eerste is Bert zijn hoed. Nou, dat is alles, hè? Mis, verder nog die zandhoop daar. Oh, maar dit is een heel gewone zandhoop, hoor. Alweer mis. Dit is een pratende hoop zand. Hé? Hé, hoe kan dit nou? Aha, ik heb het mysterie afdoende opgelost. Ja? Sst. Wat zei u nou? Gaat u door. Waar is mijn vriend Bert? Luister eens. Jij haalde zand uit die kuil en dat zand viel steeds op je vriend Bert die hier rustig zat. Oh. En het kwam helemaal tot aan zijn hoedje. Oei, oei. Nee. Dus je bedoelt, Bert zit in die zandhoop daar. Precies. Neem me niet kwalijk, meneer Speurneus. Opzij, ga eens even opzij. Bert, ben je daar? Bert? Ja. Oh, Bert, wacht maar even. Ik ga er wel uit, hoor. Ja, graag, Bert. Ernie. Daar gaan we. Graag. Is niet een beetje op, Ernie. Zo, gebeurt. Ik heb het hier niet redden. Dat was bijna niet, hoor. Ja. Meneer Speurneus hier. Waar? Meneer Speurneus hier. Wie? Meneer Speurneus. Oh, nee. Oh, Ernie, hou op, Ernie. Je gooit me weer onder. En meneer Speurneus, waar bent u? Pietje Hootskoen, Pietje Suiker. Daar! Pietje Suiker.
goud. Heel klein snufje havernoot. Zeven kluimels uit een toestaatje van een loon. Jullie zagen alvast een klein stukje uit de nieuwe musical De Droom van Sint-Nicolaas, die we morgen na schooltijd om 5:00 via Nederland 1 uitzenden. En alvast veel plezier toegewenst. En wanneer je straks gaat slapen, wel te rusten. Het wordt vast een fijne dag morgen.